Jo. Dat is duel aan de grens. Je weet ja al wat een duel is. Ne? Ja. Je doet met geweren en wat je dat is een beetje oud. Also dat, mijn opa is, ik vertel het nu, dat het Leo Kremers geschreven, oder Kremer. Der war Effelt. Also, mijn opa war dat niet, dat was even van de Leo Kremer. Mijn opa, de oude Jul, war Effelt in een aangezien burger. Hij was schneider, kerkerendant, burgemeester en het allerwichtigste, jäger en jachtopzeer. Wie hij zo door de bosch en het veld aan spazieren was, mocht hij het weet wat uit in zijn lodenmantel, wikkelgamasje, de jägerhoed, de hond aan de lijn en de vlinder op een rug. Hij was, wie man zo zegt, een respectpersoon. Hou ook veel vriend van dies en jensie de peul. Een erg jonge jachtvriend, wenn er een Hollander, war dat Bremer Schipke. Dem zijn dochter had huit nog dat café Bremer en die scherpe koof en Vlodderop aan de maat. Dat wat ik nu vertellen kan, oder han, is bloos dafür, dat wat nu komt ook niet geloren is. En ik mich dat ook niet op de vinger getrogen had. En in de schöne Oud-Wieverdag waar mijn opa in het rivier om aan lopen. En kwam bij de gegend van het Menke, aan de grens voorbij, bis ongeveer aan de Zwarte Kool, wo in een ganze hoop boom en struik verbetste zie van de grens stingen. Wenn mijn opa zo door het veld aan het jaar was, ging voor hem met grote spektakel in een fasanenhaan op en vloeren richting Vlorop. Opa die flent, ping, ping, en in derzelfde moment op die Hollandse zee ook, ping, ping. En de arme fazaan, dem die veren om die oren vloogte en de im sturzvloeg zijn fasanenleven uithauchte. Opa sting aan die absturzzel, ging er erop aan, en door uit dat gestrupke van Jensie, daar kwam dat zwarte kool, kwam Bremer Schipke, van die Hollandse zee, ook op de fazaan aan, En wat minder is, wordt dat fazanke genau neven in de grens staan, midden op de grens eraf gekomen. Mijn opa buigde zich om dat daar op te rapen. Toen riep de Bremmers, liggen latten, dat zijn mijn handje. Wat, zegt mijn opa, mijn handje, dat is toch minne? De Bremmers, nee, dat is ju, mijn handje. Opa, door minne. En zo ging dat hin en her. Het zullen zo ja woord wie nette pruis en rotte moefje vallen zien. Wie ze nu beds weer bij oom kwamen, toen zag mijn opa, Jozef, zo komen we niet langs één af. En dat fazanke delen, dat je ook niet. Weet je wat? Vertreed ons gegenseitig onder die vat. En werden het längste uittelt, de kritte fazan. Wat hältst du daarvan? Zeker, Frans, zegt de Bremmers. Dat zijn een heel jouw idee. En ik zal zeggen, jou een dubbeltje in je locht. En wenn dat beeldje met de koningin boven, beginnen we met trappen. En wenn dat taaltje onder boven, ik. Goed, laat maar Jan, zegt mijn opa. Bremmers kramde in zijn portemonnee erom, haalt het dubbeltje roet, schmidde in de lood, en wat minder, wel nog met het gezicht naar oven, Juliane, koningin der Nederlanden. Ja, zegt mijn opa, daar stel ik maar een stonier, en steek die vatje maar in zijn hoed. De Bremmers in een kleine dikke kerel, hou er in een grote, schöne grote baanhof, en dem stook hij ook roet. Mijn opa, megen een aanloop van bestimmt 10 meter, droot hij met die zware jachtschoen, de Bremmers paaf, ongewassen onder die vat. Dat jufke heeft een halve meter van de boom af. En dit in een brul wie je afgesteken koof, hield zich met beste heng de vat vast en jongt wie een hond. Nu ben ik een veranderie. En wat minder was,
wat mijn opa du gesagt hat. Weißt du wat, Bremisch? Houd toch versaan. Van dit tijd aan wordt het wel over met die vriendschap tussen mijn opa en de Bremisch. Dat moet ik toch weer zeggen, ja.